Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers. Dit weekend kwam er positief nieuws voor veel mensen op Curaçao. De Curaçaose carnavalsgroepen hebben namelijk in een vergadering aangegeven klaar te zijn voor de viering van volgend jaar. En daarmee lijkt niets meer de viering van carnaval 2021 in de weg te staan. De overkoepelende organisatie van carnavalsgroepen, AGKK, heeft de afgelopen weken uitvoerig overleg gevoerd over de beslissing of carnaval volgend jaar door kan gaan. En die beslissing lijkt nu genomen. Stichting Studiefinanciering Curaçao stuurt dit jaar geen enkele Curaçaose student naar een onderwijsinstelling in Amerika of in de Caribische regio. Dit is een gevolg van de wereldwijde coronabesmettingen. Vanaf volgende week zouden de eerste studenten vertrekken. Zo stond er een reis klaar naar Costa Rica. Maar het luchtruim van dat land is nog steeds gesloten vanwege de coronabesmettingen. Ook Amerika is nog lang niet veilig. Op 26 juli vertrekken wel 181 studenten via SSC naar Nederland. Zo'n 140 studenten gaan zonder begeleiding van SSC studeren in Nederland, de zogenaamde free movers. Staatssecretaris voor Koninkrijksrelaties Raymond Knops heeft laten weten dat er toch niet hoeft te worden bezuinigd in de justitiële sector. Het gaat dan om politie, douane, landsrecherche, openbaar ministerie, gemeenschappelijk hof van justitie, de kustwacht en het gevangeniswezen. Eerder was aangegeven dat Nederland als voorwaarde stelt voor nieuwe coronaleningen dat alle ambtenaren 12,5% van hun arbeidsvoorwaarden moeten inleveren. Daarop is de staatssecretaris nu teruggekomen. Bisschop van Willemstad Louis Secco heeft een brief gestuurd aan minister-president Mark Rutte van Nederland. De bisschop vraagt aan Rutte om een persoonlijke interventie in de padstelling die is ontstaan nadat vorige week de voorwaarden bekend werden gemaakt in Nederland voor nieuwe coronaleningen. De bisschop zegt dat zijn brief losstaat van elke politieke sfeer, maar dat hij opkomt voor de burgers van Curaçao, Aruba en Sint Maarten die lijden onder de slechte financiële situatie als gevolg van de coronacrisis. De Curaçaose honkballer Kenley Jansen heeft zich weer gevoegd bij zijn team, de Los Angeles Dodgers. Hij was de afgelopen week niet komen trainen en dit weekend maakte hij bekend waarom. Jansen is besmet geraakt met het COVID-19-virus, net als enkele leden van zijn gezin. Inmiddels voelt hij zich weer helemaal beter. De afgelopen periode was er veel aandacht voor de politieke spanning tussen Nederland en Curaçao. De Extra schrijft vandaag juist over een positieve actie. De Curaçaose Farlene Rodriguez van de stichting Fundación Junto Nos Cuida, de stichting waarmee door samenwerking hulp moet worden geboden, verzamelt schoolspullen in. Schoolspullen voor leerlingen op Curaçao zoals agenda's, etuis, potloden, pennen, liniaals en dergelijke. Rodriguez zamelt ze in Nederland tot en met 28 juni, zodat de spullen daarna verstuurd kunnen worden en op tijd op Curaçao zijn voor het nieuwe schooljaar dat op 20 augustus begint. Farlene Rodriguez is te bereiken via haar Facebookpagina. De Curaçaose advocaat Albrecht Bakhuis ronde eerder dit jaar zijn proefschrift af over de staatkundige verhoudingen tussen de autonome landen binnen het Koninkrijk. Een actueel onderwerp, want aanwijzingen en ingrepen uit Nederland en de Caribische eilanden van het Koninkrijk zijn de afgelopen jaren flink toegenomen. In een speciale editie van Extra Journaal Speciaal besteden we er aandacht aan. Kijk op de Facebookpagina van Extra. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.